Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. De seizoenstart van de Leeuwarters. Ja, kun je prima nemen. 3 wedstrijden, zo'n punten. En dan wacht het de uitwedstrijd in Helmond Sport. Maar het gaat over orenzaken in deze dagen. Want het zijn de laatste dagen van de transferperiode dat de spelers kocht en verkocht worden kennen. Het gaat bij Cambuur al weken over één speler, Alex Bangura. Bleut hij of gaat hij voort? Nou, het liep het op dat laatste, want op de laatste training voor het duel met Helmond Sport ontbreekt Bangura. Begint het serieus te worden? Ja, dat is denk ik wel een goede conclusie. Zo serieus dat wij hem vandaag de ruimte geven om te praten met een club. Ja, en heel saai. Veel meer is er nog niet te zeggen, want er is nog niet meer te vertellen. Dan dat hij met de club in gesprek is. Er is een hele serieuze kans dat hij daar ook heen gaat. Maar ook zeker nog geen zekerheid. Betekent dat ook dat hij logischerwijs tegen Helmond Sport er niet bij is? Dat zou dus heel logisch zijn, maar ook niet zeker. Dus we horen vandaag van Alex denk ik wel hoe dat gaat en of hij er morgen wel of niet bij kan zijn. De vervanger van Bangura is Sekou Silla. Hij waart Orelien helft van Top Os met de gedachte om ooit Bangura op te volgen. Hij had te lang op wachtje maar dan nou is het moment daar. Bangura naar alle gedachten voort en dan kan Silla zijn kans griepen. Voor ons beiden was het zwaar, want hij wilde zo snel mogelijk weggaan na 5 jaar aan de kant van Cambuur. Dus dat kan ik natuurlijk begrijpen dat hij er vandoor wil gaan. Dat heeft hij ook fantastisch gedaan. En voor mij was het eerlijk gezegd ook een zware periode, of hij nou weggaat of niet. Dus ja, voor mij, ik heb eerlijk gezegd ook gewoon een prima voorbereiding gespeeld. En ja, was het ook zwaar voor mij dat hij alsnog ging starten. Dus het was wel een zware periode voor ons beiden, denk ik. Hoe transfers prutsen? We hadden zo'n weekend had Mark Diemers mij traint bij Cambuur. Leeuwarter in de jeugdopleiding spelen bij Cambuur. Opgroeid in de stad. Hij is clublees, woer een uitdaging in het Boeteland en had in afwachting daar van mij traint dus bij Cambuur. Nou, die uitdaging had hij voen. Hij gaat naar AEK Larnaca op Cyprus. En dus betekent het dat hij voor het laatst mij traint had in dit Cambuurstadion. Ik ben niet de eerste dag binnengekomen, volgens mij is dat 12 of 13 juli geweest. En vanaf de dag 1 dat ik ben binnengekomen is het een warm bad voor mij geweest. Binnen de hele club, iedereen was super blij dat ik terug was. En die waardering heb ik ontzettend gevoeld. En ook heel veel spelers die mij heel veel dingen hebben gevraagd. Die ik hopelijk ook heb kunnen helpen op bepaalde vlakken. Hele jonge spelers, vooral een hele jonge gretige groep. Dus ik heb wel van genoten om daar 6, 7 weken onderdeel van te zijn. En dat is niet vanzelfsprekend dat je zo wordt opgenomen, ook niet bij een oude club. Dus ik ben Cambuur daarvoor eeuwig dankbaar voor. En ik ben lekker fit, ik kan aan mijn volgende uitdaging en hopelijk heb ik hier ook wat kunnen bijdragen. En weet je misschien wollen dat het een hoop gaat over de onstaande tegenstander Helmond Sport, is de realiteit toch echt dat er dus een hoop gaat over transfers. Leidt het af van de voorbereiding naar Helmond toe? Nee, en dat zit ik vooral ook in het feit dat we weten dat dit er al aan zat te komen. Dat iedereen in de club er ook al in zijn achterhoofd wekenlang op voorbereid was. En met de jongens ook besproken hebben van ja, het zal allemaal heel wat hectiek zijn. Maar ons plan is al lang duidelijk, onze speelwijze is duidelijk. En we hebben maar één doel, morgen tegen Helmond weer spelen. Zoals we elke week spelen. Mij Sekou Silla dus op de linksbackpositie als vervanger van Alex Bangura. Verder ontbreekt Michael Breij door privéomstandigheden. Hij wordt vervangen door Younes El Hilali. Cambuur op bezitten dus bij Helmond Sport. En de eerste kans is voor Floris Smant. Hij krijgt net bij de bal. En dus gaat het vaardel. Maar is Cambuur in de beginfase voor het eerst gevaarlijk. Helmond Sport dan met Martijn Kaas in de spits. Dat is een doelpunt te maken. Hij krijgt de bal hier bij Elmo Liefdink. Dan moet Yannick van Os uitkomen. Had hij de bal beet of liet er hem los? De skierzochter liet terug in. Wilst er bij Helmond Sport flink appelleerd wordt voor een hensbal. Maar uiteindelijk besluit de skierzochter om gewoon terug in te letten. Yannick van Os, hij liet de bal dus op het juiste moment los. En maakt geen hens. Op een Cambuur dan in de onval. Milan Smit rekt de bal kwijt. Kan er een counter komen van Helmond Sport via de rechterkant. Is het op die rechterkant Mohamed Malahi. Maar Silla Tjinoeren. Malahi ziet het rond en vindt uiteindelijk correct net Botos. Het rint alweer goed af van Cambuur. Correct voor het schoft.
Lange bal van Yannick van Os wordt voor het kop terug. Ja, Doke Smit speelt het nou bij Helmond Sport. Hij had je Milan Smit zien horen. Smit zie ik het rondte voor het schot. Maar dat is net heel ingewikkeld voor keeper Wouter van der Steen. Ze hoort het net door in die eerste helte van de wedstrijd tussen Helmond Sport en Cambuur. Laten we hopen op meer vuurwerk. Nee, het skoft. Dit is in elk geval de eerste onval van Helmond Sport met Amutsu. En die krijgt de bal bij Martijn Kaas. Ja, dat is een doelpuntenmaker. Ik zei het al, die matje die rond en net Jan. En hij zet Helmond Sport in de 48e minuut op een 1-0 voorsprong. Kaas rint makkelijk voort uit de reg van Floris Smant. En hij zet Helmond op een 1-0 voorsprong. Trainer George Ulte wisselt dan onvallend. Onder oren Vincent Pichel en Roberts Uldrikis komen erin. Maar die matten efteruit, want het is op een einde onval van Helmond Sport. Hoe de linkerkant. Weer die vlugge Joseph Amutsu. Chinur Kashili, de voorzet, die komt wel heel makkelijk voor de goaldel. Het schot van Martijn Kaas wordt blokt. En het rint voor Cambuur goed door. Maar het rint net goed bij Cambuur. Nog eens 2 wissels. En daar stiert er. We noemen Fjouwer Leon Bersma. Maar vooral wij noemen 49 Wiebe Kooistra. De Santje Jere Harrekiet die het Cambuur een aantal weken een punt bezwagen tussen FC Emmen. Ken hij dat ook in stadion De Braak in Helmond. Wiebe Kooistra die tussen 20 minuten krijgt wat meer zelfs nog mij door mij. Lange bal van Van Os die komt uiteindelijk bij Daniel van Kaam. Die vindt aan de linkerkant Remco Balk. Dit is een overtreding, want hij wordt op de hakken tikt. En dus zou er een kans komen kennen voor de ploeg van George Ulte. De vrije trap is van Balk. Komt hij op de holle van Uldrikis. En daar hier de 1-1 wezen matten. Maar Wouter van der Steen redt. Wil ze in Helmond vooral ega veroorzaken. Krutte kans dus voor Uldrikis. En Cambuur, ja, dat tikt op het door bij de Helmonders. Bij die 2 spitsen dus gaat Cambuur op jacht naar de liekmakker. Hier is het goede druk zetten. Is het een overtreding van Balk. De skiertzochter liet in elk geval trok in. En ik Remco Balk hier terug. Maar de voorzet. En daar is Milan Smit. Hij scoort op een nij. En hij zet Cambuur op 1-1 in Helmond. Dat is een mooi moment. Bij nog 20 minuten te gaan. Een goede actie. Een goede voorzet. En een prima doelpunt. Een spitse goal van Milan Smit. Maar weet je, dan verwacht je dat Cambuur er misschien wel op en oor gaat. Is het op een nij Helmond Sport. Maar een mogelijkheid. Een goede mogelijkheid. Voor invaller Hakon Lorentzen. Maar de bal die gaat naast. Nog een liedje 10 minuten te gaan. Als Wiebe Kooistra, daar is er. Goed druk zet. Kan hij de bal ook voorover? Ja, dat kan hij. Dan is de keeper uit de goal. Maar de voorzet van Kooistra is net goed. En wordt pakt terug Wouter van der Steen. Een slotoffensief. Maar pompen of verzuipen. Opportunisme. Dat is het speeltje dat Cambuur speelt. Een kopbal van Kooistra. Maar heel dreig maakt het de keeper net van Helmond Sport. Nog maar weer een lange bal. Ja, wat wil je eigenlijk met 2 lange spitsen voorin? Kan Kooistra dan weer aan de bal komen? Op een nijgoed tros zetten. Uiteindelijk is het Uldrikis. Die krijgt de bal bij Van Kaam. Cambuur is ziekjende. Waar kan uithellen? Uiteindelijk rekt het verder de Jong de bal kwijt. Maar is het Remco Balk. Hij met het schot. Maar daar zit Van der Steen weer om met zijn vingertoppen. En dus is het nog altijd 1-1. Maar is Cambuur echt op jacht naar die voorsprong? Aan de andere kant Helmond Sport. Met de hoekskop. Je moet het gevaar net uit het eigen verliezen. Als de bal voorkomt, de kopbal. Maar die is alweer net zo ingewikkeld van Mees Krekels. Dan Cambuur weer dat de bal net voorin krijgt. Bleut de bal wat hingen. Uiteindelijk wordt het Wolf voortwerken. Is het Lorentzen. Zet goed zijn lichaam erin met Bersma. En dan lijkt het heel iepen bij Cambuur. Is het op een nij Martijn Kaas. En hij zet Helmond Sport 1 minuut voor tiert op een 2-1 voorsprong. Jouwt Cambuur het dogs nog voort. Het is heel net nedig. Maar dan snijdt Helmond Sport als een mes door de boete. Dan lijkt het heel iepen. En dan zet Kaas zijn ploeg op voorsprong. Er is dan biersmieten op het veld. We weten dat dat net mij. En dus wordt de wedstrijd even staakt. De fans van Helmond vieren feest. Want zij weten dat zij Cambuur verslaan gaan. Dat is ook het geval. Want de Leouters komen er net maar rond te pas. En verliezen ze dus. Na Orin presenteert Cambuur nog wel 3 nieuwe spelers. Pak ze alle 3 er even uit. Thomas Pol. Waarom Thomas Pol? Wil je graag een nieuwe linksback? Ja, ook om de concurrentie nog groter te maken. Met Sekko hebben we een goede linksback aan huis.
Maar als Veldman, een hele getalenteerde linksback, wel nog erg jong en zonder ervaring op het hoogste niveau. Nou, de optie Thomas Pol kwam voorbij. Ja, die hebben we uiteraard bekeken met z'n allen. Ik vind hem een hele goede versterking. Maar hij moet uiteraard met Sekko gewoon de concurrentie aangaan. Want niemand die hier tekent krijgt een belofte voor een basisplek. Maar we vinden wel dat we daar in de breedte daardoor veel sterker worden. Waarom een nieuwe keeper? En wij hebben voor 2 elftallen 4 keepers. Waar Tariq Bodak international is. Dus je gaat naar Curaçao toe morgen. Dus de komende 1,5 week hebben wij 3 keepers voor 2 elftallen. Ja, dan kunnen mensen gewoon een beetje doorschuiven. Maar dat vindt het team eronder ook niet lekker. Dus om te werken bij een eerste elftal moet je gewoon 3 keepers hebben. Voor de mensen een beeldvorming. Tijmen Renkel zit nu op de bank. Die is vannacht om 3 uur thuis. En heeft morgen weer een wedstrijd weer. Ja, dat is niet ideaal voor keepers om zo te kunnen werken. Laat staan als je een blessure hebt. Want we hebben 3 keepers de komende week. Dan moet je denken als er eentje uitvalt. Hou je 2 keepers over voor 2 elftallen. Ja, dat is gewoon veel te weinig. Er komt Van Willem ook nog over van Sparta Rotterdam. Ik dacht wel, nou, misschien gaan ze nog voor een aanvaller. Maar er komt nog een verdedigende middenvelder bij. Tenminste, zo noem ik hem dan maar even. Waarom? De afweging maak je dan van, ja, gaan we voor een verdedigende middenvelder die we niet echt hebben. Een pure 6, een balafpakker die ook goed centraal kan spelen. Of gaan we voor die aanvallen. Nou, die aanvallen die hebben we niet gevonden. Of mensen moeten denken dat we aanvallers kunnen halen die 3-4 ton per jaar willen verdienen. Maar dat kan niet. Dus Van Mullen daar een hele goede speler. Vorig jaar veel gespeeld. En ik denk dat Sparta qua voetbal wel heeft laten zien wat we vandaag misschien een beetje gemist hebben. Dat voetbal gochme. Dat eruit halen van een counter bijvoorbeeld. Het winnen van een tweede bal. Maar ook gewoon een prima voetballer dus. Ik denk ook weer een hele goede versterking. En wel onze opties groter worden. Sterker worden in de breedte. Maar ook blessures wordt beter kunnen opvangen. De staan in de keukenkampioen-divisie na 4 wedstrijden. Roda JC en Jong PSV on kop met 9 punten. Cambuur vinden we weerom op het zondeplak met 100 punten uit 4 wedstrijden. Onderin hebben we Telstar en Jong Ajax nog geen 1 punt hellen. Ons af hier dit Cambuurjournaal. Het besluit van een roezige week in Ljouwert. Na een week ben we de weg, dan speelt het Cambuur op Sneun. En dus ben we op snij weerom met het Cambuurjournaal. Dan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, Nieuwnieuw.com Herenmode en 4 Dag Vermogensbeheer.